Nou, het zit er bijna op. We gaan nu naar de overkant. Het zijn de laatste loodjes, de laatste paar dagen van mijn tour. En ik ben benieuwd of er hier heel andere dingen leven dan in de rest van Zeeland. Op mijn 16e mocht ik voor het eerst alleen met een vriendin op vakantie. En wij gingen naar retranchement. We hebben in die week met z'n tweeën een hele krat bier leeg gedronken en daar waren we ontzettend trots op. Op naar de gemeente Sluis! Hier is Nikke! De politieke bingo! Helder Zeeuws! Weet u wanneer de gemeenteraadsverkiezingen zijn? Ja, 19 maart toch? Ja, gaat u stemmen? Zo wel, hè? Ja. Ja? Ik kom uit België. Wat zijn nou de dingen die hier leven in IJsendijken? Wat hier leeft in IJsendijken? Een moeilijke vraag. Ik vind het is een leuk dorp en ik geloof niet dat er veel tegen zit. Maar... Vind ik op zich IJsendijken best wel een dorp dat goed rijdt. En we zijn in Waterland, Kerkje. Hallo mevrouw. Weet u wanneer de gemeenteraadsverkiezingen... Ja, zeker. Weet u wanneer de gemeenteraadsverkiezingen zijn? Ja, 19 maart. Gaat u stemmen? Ik twijfel. Ja, en waarom twijfelt u? Het programma is niet echt bekend. Sowieso niet. En ik weet niet... ja, voor waar, ik weet het niet. We zien trouwens in de lokale krantjes heel weinig van de diverse partijen die meedoen aan de gemeenteraadsverkiezingen. Maar niet stemmen is ook niet klagen. Nee. En wat zijn de dingen die hier zo'n beetje leven? Vooral ja, behoud van het schooltje, maar dat is helaas weg. Dat is naar IJsendijken verhuisd. Ik heb geen belang bij de basisschool op zich. Ik heb waarschijnlijk geen kleine kinderen meer. Het is wel jammer, maar ik begrijp het wel. Want ja, geen kinderen, geen basisschool. Hoi, goedemiddag. Hallo, hoi. Albert de Bruin, Hallo. D66. Het kan niet anders meer. Nee? En dat heeft verschillende oorzaken. De schooltjes zijn hier in Zeeuws-Vlaanderen al heel klein. Maar ze worden nog steeds kleiner. Want de komende 20 jaar krijgen we 25% tot 30% minder basisschoolkinderen. We kunnen nog jarenlang een soort pappen en nat houden en eigenlijk met de hakken in de klei slierend erachteraan gaan. Zo van, zullen we het daar nog maar handhaven en daar nog maar handhaven. D66 Sluis heeft zoiets van, laten we nou gewoon een duidelijk statement maken. Dat is de ontwikkeling waar we op ingaan en die gaan we de komende 10, 15 jaar realiseren met z'n allen. Dat is de kwaliteitsslag die we gaan maken. En wij willen een soort ontwikkeling ook in heel Zeeland naar de integrale kindcentra. Dus dat je en voor de voorschoolse opvang en de tussenschoolse opvang en de naschoolse opvang kunt zorgen. Hè, en de peuterspeelzaal. En ik denk dat het alleen maar in grotere gehelen kan. Hallo. Hallo, Guus Langeraad. Katinka.
Ik ben de lijstduwer van lijst Babijn, lijst 5 in de gemeenteraadsverkiezingen van Sluis. En u had dit schooltje open willen houden? Ja, als dat enigszins kan, vinden wij dat de kleine schooltjes in de kernen opengehouden moeten worden. Want je haalt een kind uit zijn leefomgeving en daar denk ik dat met name onze partij van zegt, om een dorpje, om een gehucht leuk te laten zijn, moet daar zo lang mogelijk een school zijn. Want je moet niet vergeten de effecten van een school in een gemeenschap als deze, waar 's morgens de moeders de kinderen naar school brengen, een praatje hebben. Ja, goed, je kunt nu zeggen dat gebeurt nu 's morgens bij de bus, maar dat is toch net even anders. Zorg dat de voorzieningen wel goed bereikbaar blijven. Hè? Dan denk ik van zorg nou gewoon dat je straks 2 echte Amerikaanse schoolbussen hier hebben rijden. Waardoor ze heel goed bereikbaar op die scholen kunnen komen. Aan het eind van de middag ook weer keurig netjes terug kunnen komen. En die bussen die hebben een prima functie waarin mensen elkaar ontmoeten. Kijk, je kunt nu voor halfbakken oplossingen kiezen. Dat moeten we niet willen. We moeten naar duidelijke oplossingen. En wij zeggen van zorg in die 5 grote kernen, die dragende kernen zeg maar. Zorg daarvoor een goede school, een samenwerkende school, waar ook PC en openbaar keurig netjes samen kan werken. Dus een brede school, hè, zoals die ook al in Oostburg en Breskens gerealiseerd worden. En dan weten ouders ook de komende jaren waar ze aan toe zijn. Nou, ik denk dat we niet naar dat idee moeten om vooraf te zeggen dat we naar 5 scholen gaan, want dan kun je ook gaan discussiëren over 6 of over 8. Dus wij zijn ervoor situationeel te bekijken wat kan. En het probleem van misschien dat kinderen nog eens tussentijds moeten wisselen van school. Nou, dat is natuurlijk een reëel probleem. Maar ik denk dat het niet opweegt tegen het feit dat ze dan toch zo lang mogelijk op hun eigen dorpje naar school zijn gegaan. Dat is heel geweldig. Ja, waarom? Zeker voor ons, om te werken. Ik zou dat eigenlijk niet slecht vinden, denk ik. Nee, waarom niet? Gemakkelijker om te winkelen. En denkt u niet dat mensen zeggen, ja, als we niet meer in Sluis komen... Ja, want er is zoveel parkeergelegenheid. Er zijn overal gigantische grote parkeerplaatsen. Dus u heeft er geen problemen mee om een stukje verderop te parkeren? Nee. Het zou u niet ervan weerhouden om naar Sluis te gaan? Nee, zeker en vast niet. Nee. Bij ons in Monschau, eine kleine alte Stadt, da sind die Autos alle draußen an der Peripherie, nicht innen. Hallo. Hi. Ja, Peter Ploeghuis. Hallo. Robert Eeuwers. Ik vind het inderdaad een heel rommelig straatbeeld, dat ten eerste. Ten tweede, we hebben hier, als je hier loopt te winkelen, dan moet je constant uit de kant voor een auto. Als je op een terrasje zit, dan zit je naast je potje mossels, zit je het fijnstof en de uitlaatgassen van die auto's te happen. En dan heeft het, naar mijn idee, geen enkele toegevoegde waarde dat die auto's hier door moeten rijden. We moeten volgens mij even aan de kant. Ja. Ja. En u zegt? Nou, wij vinden dat het, zoals het nu al geregeld is, hè, dus gewoon de auto's toelaten ook in deze straten, dat dat gewoon voortgezet moet worden. We hebben er al jarenlang afspraken ook mee met ondernemers en met name de Vlamingen die hier veel komen. En dat is denk ik 85% van het kooppubliek hier. Ja, die vinden het toch prettig dat ze heel dicht bij een winkel heeft kunnen stoppen. Dan denk ik, als je hier een veel aantrekkelijker verblijfsgebied kan creëren, dan zullen er, naar ons idee, meer mensen komen hier. Zullen hier ook langer verblijven. En ik denk dat dat veel beter is voor Sluis. We moeten tanken, maar dat doen we natuurlijk in België, want dat is te veel goedkoper dan hier. Pomphouders! Nou, tanken maar. Hoi. Ik zie dat je staat te tanken. Ja, ik sta te tanken. Het is hier goedkoper, dus ik dacht ik rij even naar België. Maar daar bent u het niet helemaal mee eens, hè? Nou, ik ben er niet blij mee. Ik snap dat je het doet. Je kunt de consument niks kwalijk nemen, maar ja, het is goedkoper in België. En waarom bent u er niet blij mee? Omdat het heel veel inkomstenverlies oplevert aan de grensstreek in Zeeland, in Zuid-Vlaanderen.
Mensen gaan niet alleen tanken, nemen niet alleen een krat bier mee of een slok sigaretten, maar ja, doen ook hun boodschappen bij de supermarkt. En dat levert gewoon vlot €150 per keer aan omzetverlies op in de streek. En als je kijkt naar de lekkage, zoals ze dat zo mooi noemen, nou, dan is dat niet uit te drukken eigenlijk in cijfers, maar we hebben het over miljoenen per jaar. En u bent van de VVD, maar het is toch ook een beetje de VVD die erop aan heeft gestuurd dat die accijnsen zo hoog werden, toch? Helemaal correct. Maar ja, als VVD ben je natuurlijk ook liberaal. En liberaal betekent ook dat je dingen wil bediscussiëren. En dat geven wij nu aan. We geven aan, rijk, we snappen dat je niet wil investeren in nog meer schuld en in de economie. Maar deze maatregel, ja helaas, die werkt averechts onze streek. En dan moet ik het wel kenbaar gaan maken in Den Haag dat het zo niet kan. Duidelijk, hij is vol. Hey, jij bedankt voor het gesprek. Dankjewel. LD7 is een partij in de Sluisse politiek die opkomt voor het lokaal belang. Dat hebben we in het verleden bewezen en zullen we in de toekomst opnieuw met uw steun opnieuw bewijzen. Wij staan klaar voor u en als het nodig is, dan zijn we er. Het is zeker voor de lokale bevolking. Is goed? Ik hoor het signaal dat we stemmen gaan tellen. Dus dat gaan we doen. Dan ben ik weer met de zeer onofficiële peilingsuitslagen voor de gemeente Sluis. En hier is de PvdA het grootst, gevolgd door D66. Dus het lijkt een beetje tussen deze twee partijen te gaan. Maar opvallend is dat er heel veel blanco is gestemd. Dus het wordt nog heel spannend hier. Wat doen we in het weekend of in de zomervakantie? Tanken bij de Belgen, we maken er een dagje van. We halen drank en sigaretten en op weg terug naar huis gaan we scheuren met de auto door het winkelhart van Sluis. Het is hier dan geen Jemen, Pakistan of Gaza-stad, maar in de Zeeuwse politiek gebeurt toch al met al heel wat. Het is hier dan geen Jemen, Pakistan of Gaza-stad, maar in de Zeeuwse politiek gebeurt toch al met al heel wat. Hoeveel kinderen zouden er in zo'n busje passen? 15? Kan ik na de verkiezingen wel doen. Breng ik die kinderen naar school? Veel hoeft niet te kosten. Die bus heb ik al. Tanken doe ik in België. Ja, supergoed. Rusten.